Maar liefst 440 bakte frikandellen opeten toch 34 deelnemers bij een frikandellen-eetwedstrijd in het dwarshuis van Warfstermoene. Winnaar Jeroen Tel verorberde er 9 in een uur tijd. Zijn broer Thijs moest naar 18 ophouden. Die 20 dat lukt net niet, maar de 19 dat zit wel hoog, maar het lukt nog net. En daarna nog een half uur inhouden, was dat zwaar? Nee, dat viel wel mee. Gewoon bij het begin heel veel eten en dan rustig aan. Dat is echt een techniek dus. Ja, Hoeveel had jij de vorige week op dan? Want ik hoor al van je broer dat jullie al wat geoefend hadden. ja, ik had het 10. En een half. Hij Jan hier na 20 minuten al 60 frikandellen op, maar koe in de resterende minuten nog 1 ha. Snel eten. En nu nog een uur, meer dan een uur binnenhouden. Ja, dat lukt wel. Denk ik. De organisatie van de frikandellen-eetwedstrijd is tiergeblied met de opkomst. Ze moeten een uur met eten en dan ook nog een hele uur met ze zitten blijven. Het maakt er net uit. Dat is ook nog een van de voorwaarden. En ja, en dan gaat 34 en dat is wie eigenlijk wel de max, want anders wordt het heel vol. Dan krijg je de burgemeester op die jaar. Dus ja, eigenlijk als het om die heen is, het is heel gezellig en een succes. Waarom doe je zelf bij gelijks naar mij? Nou, als ik 1 frikandel gewoon had, dan had ik al meer dan genoeg. Dus nee, en ik weet waar ze van maken worden en wat ze wij komen, dus ik bedank. Maar er niks minder gezellig om. Tijdens de wedstrijd voelde het bij de ene deelnemer zwitter op een maag als bij de oor. Ik denk niet dat ik nog een frikandel in mijn leven ga eten hierna. Nou, veel sterker. Ja, dank u wel. Wat is nou de ultieme tip? Aan het begin wat snel eten, zodat je dan een stuk of 10 op hebt. En daarna steeds even wat rustiger eten. En dan heb je hem in principe wel.